Hey, waar ben je eigenlijk? Ik ben Joet in de Hoeve, bij korfbalclub de Hoeve. En zoals het Sjost op de achtergrond ben we aan het trainen voor het nieuwe seizoen. En daar hebben we ergens volle zin in met elkaar, dus dat gaat weer helemaal goed komen. De Hoeve is een korfbalclub die heel goed met elkaar is. We doen alles voor elkaar en met elkaar. En dat tekent het dorp ik wel. We zijn natuurlijk net met volle hier, maar samen zorg je ervoor dat het altijd dat alles goed komt en dat we het met elkaar naar het zin hebben. Ik ben trainster inderdaad en ik coach jeugdteams. En ja, dat doe ik al een aantal jaren. Dus ja, ik vind het gewoon geweldig om die band in actie te zien. En nou, zelf zit ik natuurlijk al sinds jong op korfbal. En daar staan de bandjes helpen. Nou ja, richting de wedstrijd. Ja, dat is gewoon geweldig. Want een liedje de club wint net zo vaak, doe. Nou ja, dat zou stinken. Maar de Hoeve weet wel waar die het voor doet. Ja. Ik vind het wel heel erg leuk met de andere vriendinnen ook en zo. Dat vind ik altijd wel heel erg leuk om met leuke meiden te doen. En jongens. Hey, en waarom korfbal? Waarom bijvoorbeeld niet iets anders? Ja, ik vond korfbal wel gewoon leuk, want ja, ik ga nu dit jaar van school af en andere kinderen die zie ik eigenlijk nooit meer. En ik vind deze meiden ook altijd heel erg aardig. Dus ja, en ik vind de sport natuurlijk heel erg leuk. Wat vind jij zo leuk aan korfbal? Omdat het vooral gezellig is met de meiden ook. En omdat het niet echt om het winnen gaat, maar vooral om plezier ook vooral. Ja, ik woon eigenlijk hier niet, maar omdat het bij mij in dorp het samengevoegd is met dit dorp, korfbal ik hier wel.